Bernardine, Hallo? hulpverlener bij Proteion. Wat doe je precies? Activiteitenbegeleidster. Bij een verpleegafdeling voor 39 bewoners. Merk jij dat ook, het effect van muziek? Ja, zeker. Ja, Ja, muziek blijft ook het langste bij de mensen hangen. Dus daar krijg je altijd wel reactie op. Mensen gaan meezingen, mensen gaan meedoen. En daar worden mensen ook wel vrolijk van. Wat zijn nou de populairste liedjes bij jullie op de vloer? Ja, de liedjes van de Salvera's. 2 reeën bruine ogen bijvoorbeeld. Ja, Die doet het goed? die doet het heel goed. Ja. Maar ook de Limburgse liedjes natuurlijk. Chef Diederen. Geniet van het leven. Ja, Ja. absoluut. Hoe bizar en tegenstrijdig kan het zijn, hè, Helen? Ja, het is zo. Maar ja, ik moet wel zeggen, soms is het niet anders dat mensen opgenomen moeten worden in een zorgcentrum. En dan komen wonen bij ons. En dan proberen we ook maar het leukste van te maken. Ja. Dus we zetten ons echt heel erg in dat mensen zich thuis voelen. Maar dat ook familie zich thuis gaat voelen. En ook zich welkom voelt. En we proberen zo'n leuk mogelijke dag voor mensen te maken. Is dat ook een beetje de truc? Want daar hebben we het zelf ook over. Hè? We hebben het niet over een of ander wonderpilletje om dementie te genezen. We hebben het over preventie. We hebben het over leefbaarheid. Ja, welzijn. Ja, want wat is nou jullie doelstelling daarin? Is dat om zo lang mogelijk mensen een bepaalde levenskwaliteit te geven? Tuurlijk. Dat is het. Een zinvolle dag aan te bieden. Ja. Het zo leuk mogelijk te maken. Ik weet niet of we hem in beeld kunnen brengen, jongens. Maar jullie hebben een koffer meegenomen. Ja. Dat heet, hoe noemen jullie het? Ja, wij noemen het een belevingskoffer. De belevingskoffer. Daar komen we mee in de huiskamer en dat maken we dan open. En dat brengt gesprekken op gang. En dat brengt heel veel leven in de huiskamer. Maar ja, dit is een belevingskoffer. Maar we hebben ook een beweegbox. Daar kunnen we mee bewegen met de bewoners. Dat is eigenlijk allemaal... Maar wat zit er nou concreet in de belevingsbox dan? Oude foto's, een oude fluitketel, een stamper, een stukje Sunlight Safe. Ja, een stukje Sunlight Safe. Sigarenbandjes. Schaatsen, oude schaatsen, van die botjes van vroeger. Ja. Een beetje uit de tijd van de reebruine ogen weer. Ja, van de... inderdaad. Ja. Wat is er veranderd in het aanbod van activiteiten richting mensen met dementie de laatste jaren? Er is heel veel veranderd. We zijn veel meer ermee bezig gegaan, zeg maar, om gerichte activiteiten aan te bieden voor de bewoners. Want de bewoners komen wonen en ze zijn eigenlijk ieder in een andere fase van de dementie. En dan moet je ook eigenlijk gerichte activiteiten aanbieden, dat mensen die zeg maar nog meer aan kunnen, ook bij elkaar gebracht worden. En dan specifieke activiteiten aanbieden, dat de hersenen toch gestimuleerd worden. En dat ze ook voor de eigenwaarde, dat ze nog dingen kunnen meedoen. Eigenwaarde is heel belangrijk, hè? Ja, absoluut. Gaan die ontwikkelingen, en dan spreek ik jou even aan, Helen. Gaan die ontwikkelingen binnen zorginstellingen, laten we Proteion even als voorbeeld nemen, gaat dat snel genoeg om te voldoen aan de wensen eigenlijk van de patiënt? We zijn nu bezig gegaan om eerst eens te kijken, wat zijn nou die wensen precies? Dus we hebben nu onlangs aan iedereen gevraagd, aan alle bewoners of aan uw mantelzorgers, van wat willen jullie nu? Of waar is er behoefte aan? En dat hebben we nu heel goed in kaart en daar gaan we dan heel specifiek op zoeken. En je ziet wel dat we bijvoorbeeld nu heel veel doen met iPads. Nou, dat deden we 2 jaar geleden helemaal nog niks mee. Dus dat ontwikkelt zich wel redelijk snel. Wij zijn nog niet zo ver dat we met robots wat doen. Maar eigenlijk is het ook iets dat we zeggen van... we hebben 1 poes als robot. Maar er is natuurlijk heel veel ontwikkeling in. Ja, daar willen we heel graag bij aan gaan sluiten. Om gewoon eens uit te proberen. Maar naast die hele futuristische dingen... blijft ook bijvoorbeeld het kine voor heel veel mensen echt heel waardevol. Dus dat blijven we ook doen dan. Dus we doen oud en nieuwe dingen gaan we mengen. Ja. En sommige dingen mislukken. Hè? Denken we, nou dat valt niet goed... En sommige dingen, bijvoorbeeld, we hebben laatst smoothies gemaakt met mensen. Dat was fantastisch. Ja. Maar poppenkast spelen was een keer, dat viel tegen. Nou, dan doen we het niet meer. Ja, je probeert gewoon iedere keer nieuwe dingen uit. Nou, ik heb ook wel eens mensen gehoord die gaan dan spontaan kamperen. Omdat de bewoners het leuk vinden. Hebben ze een tent opgezet. Ja, geweldig. Ja. Zou dat bij jullie kunnen? Tuurlijk. Tent opzetten binnen? Ja? Bij ons kan heel veel. Ja. Als de bewoner dat leuk vindt, dan doen we dat. Is dat ook een beetje de truc? Je moet van hun agenda jouw agenda maken en niet andersom? En niet andersom. Je moet weten wat de bewoner leuk vindt, wat hen aanspreekt, waar je ze mee kunt prikkelen. Oké. Ja. Tot slot, wat zijn de favoriete prijzen bij het kine? Wat is de eerste prijs? Nog maar? Een iPad? Eten. Nee. Ja, iets lekkers. Iets lekkers. Ja.